Een team van 10 doekers zwemt deze dagen door de boeien van de IJsselmar. Op zoek naar de restanten van het schipswrak dat Frieske amateurarcheologen ontdekten ha op oorl kilometer van Staren. Het handelsschip dat in de 16e eeuw vergien wezen had, is nevens de Rijksdienst van Cultureel Erfgoed een belangrijke vindst. Het schip is een zwaar gebouwd schip uit rond 1500. Overnaats gebouwd. Dat betekent dat de planken over elkaar heen zijn gelegd, dakpansgewijs. Dat is nog een oude bouwtechniek. En er zitten ballaststenen in, dus een verzwaring voor het schip. En die komen uit Scandinavië. Maar er zitten ook hele scherpe breukstenen in. En dat zijn zeer vermoedelijk halfproduct slijpstenen. En die komen ook uit Scandinavië. Het schip zelfs wordt net boven wetter hellen. Dat zou te kostbaar wezen. Onder de hand van de gegevens die de doekers terugjouwen onder het memmenschip, kunnen de archeologen situatiekaarten meiden. Hier zie je een verhoging op de zeebodem en dat is de vorm van het schip zoals het nu op die bodem ligt. Maar hier vinden we alleen nog hout. Dit is het vlak van het schip met het achtereinde van het schip, de achtersteven. En hiervoor ligt nog wel de vorm van het schip, maar het schip zelf is waarschijnlijk ooit eens door een visser eraf gevist. Onder wetterbeelden meid je het verhaal compleet. En heeft u nou ook enig idee hoe dit schip vroeger en waarom vergaan is? Dat is heel moeilijk om te zien. Dit kon een hele woelige zee zijn. En er zijn heel wat schepen vergaan voor de kust van Stavoren. We kennen de legende nog wel van het vrouwtje van Stavoren. Maar goed, in de eeuwen daarna is dat natuurlijk ook heel vaak gebeurd. En dat zou wel eens de reden kunnen zijn geweest dat dit schip ook ten onder is gegaan door een zware storm. Het onderzoek zal hem wanneer doorje. Oer een hier maar duidelijk wijzen, hokkerschip in de 16e eeuw voor Staren in de wegen verdween.